Ik ben Jutta, die heb net met tante Tiff. Maar ik maak hier een gastvlog. Oké, je zit op 5 uur en ik ben lekker steken. Je zit er heel goed. Helemaal niet. Ben je aan het vloggen? Ja. Je zit te vroeg voor romantiek. Ik ben Jeroen. Ik ben Jara. Jara. Komt ie aan. Maar echt gewoon wel 12 minuten lang had ze alles gewoon schillen. Zagrappen? Dan hakken de zielen. Flauw. Maar dat zie ik dus net in de gaten. Hey, hoi! Dat had ze wel. Goeie Joene. En hij vlog. Ik ben Jutta, die heb net met tante Tiff. Maar ik maak hier een gastvlog. Dus dat betekent dat in OS de vlog gaat maken. En Jut ben ik dat. Het is al in een Joene. En je denkt vast van, waarom al in een Joene? Ik kijk op mijn pyjama aan. Nou, morgen ga ik iets heel leuks doen. Ik vertel nog net wat. Maar vanmorgen wil ik ook graag krul erin. En ik ga kijk douchen, dus ga ik meteen mijn pyjama aan doen. En ik krul met dit ding. Ik weet net precies hoe het ook wel heet. Maar dan kies ik een mooi krulmaatje, dus die ga ik er nou even in doen. Het is altijd een heel kluttig voor mijzelf wat hier. Oké, pak ik de vaste pluk. Die draai ik eromheen. Dan pak ik weer een pluk. Dan draai ik die er ook omheen. Dan pak ik weer een pluk. En die draai ik er dan ook omheen. En zak ik heel die erop. Dan pakken we de scrunchie. En die doen we er onder. Oh. Die doen we er dan onder. En erin. En dan doe ik even de overkant. Oké, ik kan het kleden. En mij lijkt het wel leuk om een TikTok te maken. Dus dat kijk ik even aan. Dat ik dus dan maken. Zo ziet het er nou uit. En dan kan ik morgen het overdeel opnemen. Het is nu 4 minuten oe 8. Ik maak er van de morgen heel betiet aan. 4 uur gaat mijn wekker. Morgen, dus ik maak echt wat betiet op bed. Ik weet nog net precies hoe laat, maar ik maak hem dus betiet aan. En kun je maar reden wat het is, zet dan even in de reacties. Oké, ik ga nu op bed. En ik zet mijn wekker even, je zit nu waarschijnlijk op zo'n uur, maar ik zet me even op 4 uur. Oké, je zit op 5 uur en ik ga nou lekker slapen. Doei, tot morgen. Goedemorgen, ik ben wekker. En nu kan ik, het is al een beetje uitzakken, maar nu kan ik eindelijk vertellen wat ik in doe. Ik ga met mijn heid naar het Top 2000 café. En het is in Hilversum. Dus we maaien erin van 8 tot 9. Dus daarna ga ik nog even naar Amsterdam. Maar ik ga nou eerst mijn krul eruit halen. Zo. Oh. En dan ga ik nog snel in de TikTok komen en dan kun ik al even. Dat is een win en ik zet me eerst nog even in concept. Dan kan ik misschien letten naar mijn plaatsen. Oké, we winnen er bijna. Ik zie het vlagje van de finish al. Ik zit er heel goed. Oké, we zijn ondertussen binnen. En het is hier heel mooi. Het is hier al die wetten. Lekkere ijsthee. Oké, ik ben nu aan het wachten. En ja, achter het doek, daar is het café zelf. Dus daar hebben we nou ook de oren. En om 8 uur mij wie. En hoe laat is het nou uit? 4 van jou wagen. Het is 4 van jou achter. Dus dat wordt nog 24 minuutjes. En het is gewoon heel mooi. A few moments later. Dans in het café, of helemaal niet? Ben je aan het vloggen? Je zit te vroeg voor romantiek. Ik ben Jeroen. Ik ben Jara. Jara. Hoe heet jij?
Jelmer. Is nog een vraag? Hallo. De Stones shirt. Nou, hierna komen de Beatles, hè? Ja, precies. Gaan jullie even koffie halen? Ik ben even van de jaren 60. Hè? Dus voor mij vind het beide leuk. Maar het is dat zeg je... Stones gaan worden, hoor. Ja, helemaal goed. Helemaal goed. Leuk, jongen. Wat heb je gedaan? Friesland. En waar in Friesland? Vlak bij Dorpen. Driesem. Dat zeg maar dan weer niet. Dat is heel dag gegaan. Jelmer, goedemorgen. Goedemorgen. Jullie hebben een stukje gereden om hier te komen vandaag. Ja, dat klopt. Waar kom je vandaan? Friesland, Driesem. En dat is bij Dokkum. Ik heb het even aan je gevraagd, want anders dan zou ik het niet weten natuurlijk. Jara, je bent ook meegekomen. Hi. Hoi. En wat meteen opvalt is dat jullie allebei uitgedost zijn in Rolling Stones shirts. Dus ja, ik neem aan dat je zat te wachten op de Beatles nu. Ja, we zijn... Grapje. Ja, de Beatles zijn ook leuk, maar de Stones die gaan voorop, hoor. En jouw vader heeft het zeg maar, het fan zijn van de Stones op jou overgegeven, Jara. Ja. En ben je dan fan van het, zeg maar, de oude platen, de 60s of zo? Of toch meer het nieuwere werk? Allebei. Allebei. Nou, we hadden net natuurlijk Holding Back the Yara van Simply Red. Oh, nou, jullie moeten nog wel even wachten op de Stones-plaat, want dat is vanavond bij Wout pas weer. Ja, nou ja, dan gaan we het met de Beatles doen. Ja, nou, kijk, dat zijn mensen van mijn hart, Jan Willem. Neem een lekker bakje koffie, geniet ervan. Ja, dankjewel. Tot 2000 Café, goedemorgen. Dankjewel. Oké dan. Jullie bedankt. Is het laatste veske? Het is bijna die. Komt-ie aan! Oké, ik zit weer in de auto. Het is jammer, ik heb nogal wat dingen. Maar nog een mooie poster. En we gaan nog de... Ja, hoe heet het? Dat is de top wat 1000. Top tattoos. Wow. Ja, dat is een heel groot zaal. Zo. Er zit op de achterkant helemaal ik nog alles. Dus dat weer heel leuk. En dan gaan we op naar huis. En je nou eerst nog even naar Jout. En dan gaan we daar nog even zin en lunchen. En dan gaan we verder naar huis. Want dan ben ik al wat dichter bij huis. Toch? Ja, zo doen we het even. Dus we gaan nou eerst naar Jout. Heel goed te doen. 1,2 kilometer. En we binnen een kwartier van over. En het is nou jou te zien. Hoe lang is dat nou? Dat zijn maar eigenlijk, maar dit is nog 127 kilometer. Oh, ja, sorry. Dit is maar 6,6 kilometer naar de volgende afslag. Het is nou 126 kilometer. Later. Ze zegt, ze krijgt tante Tiff op een pil. En ja, het is echt heel leuk. Huh? Oh, ben je er al? Tje. Leer maar. Hij maakt wel uit. Je maakt wel uit. Oké. Zo. 3, 2, 1. Nee. Ja. We gaan inderdaad nog even wat snoepje de Jan Min hellen. En dan ben we thuis. Het is een heel leuke dag. En ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet hem op blauw toekom. En je gaat via het net de tilp te downloaden van een tablet als telefoon. Om het nightjes vlog. Hey hoi!